Guido, kan je dat ding even uit je vestzakje weer halen? Moet dat teruggevuld? Ja? Ik heb hier een perskaart van Guido van der Elshout. Ja. Van Haagspraak. Voor de Nuclear Security Summit 2014. En het verbaast mij dat wij als in de, ja, toch wel kritisch. Of krantje, dat wij zomaar iemand daar binnen hebben gekregen. En dan wil ik graag aan Guido vragen hoe dat zo gekomen is. Nou, ik had Gera van Haags Allerlei op Facebook zien vertellen dat ze een perskaart had geregeld. Dat ze was goedgekeurd. En toen liep ik langs die tent voor de pers naast de kerk op de Statenlaan. Hoe ken ik die laan? En toen dacht ik, waarom doe ik dat niet voor Haagspraak? Daar kon je dus last minute aangifte, perskaarten aanvragen. Dat deden ze trouwens met honderden. Ja, ja. En dan moest je dat zo'n formuliertje invullen. En dan van welk persbureau kwam je dan? Ja, van Haagspraak, zei ik. Oh ja, die moet worden aangemaakt. Ik zei, ja, kijk maar. Ja. Nou, die hebben ze dus aangemaakt. En toen vervolgens ontstond er wat paniek, want de printers van die kaartjes die werkte niet meer. Dus het heeft wel uren geduurd voordat dat kaartje werd uiteindelijk afgegeven. En in de tussentijd is dat natuurlijk bij de BVD of bij de, hoe heet dat? Algemene Zaken. AIVD, de MIVD, de NSA, de CIA, Die kent Edwin allemaal uit zijn hoofd. Ja, die kennen mij allemaal, ja. Onbetaalde bonnen hebben ze niet gevonden, want anders hadden ze die misschien wel gelijk. Daar ze met die auto's aan. Ja, dat kon je nog ook niet. Nee, want er stonden de marine mensen die stonden van je moeder op stoep. En dan mocht je die op dat stuk niet lopen. Ja, dan kon je niks zien. Er stond er een heel rijtje met camera's van televisiestations. Ze stond aan de overkant van OPCW. Nou, dan denk je van, dan kunnen ze die aankomst daar vandaan filmen met die grote telelens. Daar kwamen ze met hun lens helemaal niet bij. Die hele persconferentie die werd uit elkaar getrokken. Het was eerst over het nucleaire verhaal. Maar vervolgens stelden Amerikaanse mensen vragen van Obama, wat kan je nou met Poetin doen? Ja. Nou, toen is hij een half uur doorgegaan over Poetin. En ik moet zeggen dat ik daar, dat heb ik ook gezegd in het blog, duidelijk vond dat hij toch heel, heel voorzichtig en heel keurig diplomatiek en politiek correct de zaken geduid heeft en gezegd van jongens, we gaan proberen met bondgenoten wat te doen. Ja, maar kunt u dan niet garanderen dat Poetin ook niet Oost-Rusland invalt? Want er zijn allemaal troepen. Ja, dat er troepen zijn, dat is hun eigen land. Maar aan de binnenkant van het hek, maar daar binnen dat hek bevonden zich weer andere hekken en plekken waar je niet bij kon. En... Ja, kijk, twee derde van het terrein was toegankelijk voor pers, voor persmensen. En een derde van het terrein was compleet afgezet. En daar kon je alleen maar op en in als je daar via een pool je voor had opgegeven. En dan werd je onder begeleiding naar het World Forum begeleid naar een bepaalde plek waar op een voorafgezet bilaterale persconferentietje was. En jij zei van hoe zit het nou met die man van het restaurantje daar, want dat was ook gesloten. Ja. Die kon dus helemaal niks. Maar Gem, die had volledig uitverkocht, want die hadden maaltijden voor het personeel. Oh. Maar wat was dan geestig van? De journalisten hadden ook ontdekt dat je in Gem lekker kan lunchen en eten. Dus die gingen allemaal naar Gem toe. Maar dat vond het personeel weer niet leuk. De agenten hebben ook geklaagd dat ze niet genoeg te eten en niet genoeg te slapen hadden. Oh, ja. En dus toen weer later werd de tuin weer het afgesloten gebied verklaard, want dan mochten de toeristen weer niet naar het Gem. Want dat was voor het bedienen. Dus daar blijkt eigenlijk dat het een vlekkeloze organisatie, dat er toch allerlei gaten vallen in de buiten. Ja, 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 ja. Dit is je kapotte printer. Maar dat kwam ook vanwege de laatste conferentie, was dus in de overdekte tuin van het Gem. Ja. Ja, maar ik weet niet of je Paul en Witteman hebt gezien gisteren, dat was ook daar wel kijk aardig. Ik nooit naar. Nou, ik ook niet, maar nu toevallig wel. Ja. Want Obama, die is dus ook, en dat is wel aardig, want zo begon die persconferentie ook, dat Van Aartsen zei allemaal welkom jullie persmensen.
We hebben het mooiste museum van de wereld naast de deur. Waarop Rutte even later zei, ja, maar morgen ga ik met Obama naar de nachtweg. Ja, sorry burgemeester, eigenlijk is dat andere museum ook wel erg mooi, zal ik dan maar voorzichtig zeggen hier. Nou. Maar uiteindelijk is Obama gisteren, na de persconferentie, slotpersconferentie, is hij naar de Victory Boogie gaan kijken. Ik heb een paar opgeladen. Dus ik ben eigenlijk wel benieuwd. Ik denk, wat, als ik ergens jaloers op zou zijn, ik heb ooit een foto van... Ja? Oh ja, dit. Oh ja. Ja. Is dat de enige foto? Nee. Nee, want ik bedoel, dat was mijn doel geweest. Dat ik zeg maar unieke opnames zou kunnen maken. Ja, ik heb er zat hoor, maar. Ja? Ik heb er nog niet zoveel. Nog niet zoveel verwerkt. Opgeloopt. Ja, nou ja, dat verwijzen we wel naar Twitter. Flickr. Of Flickr. Flickr. Oh ja. Ja, ja. Ja, oké. Dat is leuk. Dat is leuk.